Goedemorgen, dokter Friesland. U spreekt met Ankje. Wat kan ik voor u doen? Het zaniemde triagecentrum is het plak dat alle telefoontjes van heel Friesland, dat binnen zo'n 150.000 in dier, beoordeeld worden door gespecialiseerde telefonisten. Het is wel heel intensief. Hè. Je moet echt bij elk telefoontje weer opnieuw bedenken. Is dit iets levensbedreigends? Moet dit met spoed of kan het wachten? En dus ze hebben gedurende de dienst van 5,5 uur hebben ze meerdere keren 10 minuten pauze. En, zodat ze weer goed opgeladen zijn voor de volgende telefoontjes. Het ben net alleen nog Friesen die het bellen. In december komen er vanzelfs een soort toeristen naar je provincie. Die kunnen niet bij hun eigen huisarts terecht. Dus als die hulp nodig hebben na 5 uur in avond, nacht en weekendtijden, dan weten ze de dokterswacht ook goed te vinden. Ja. En die toeristen praten net alleer Fries of Nederlands. We hebben speciale triagekaarten in het Engels en Duits, waar de triagist de meest urgente vragen en de meest voorkomende dingen, die staan daarop en daar kan ze dan mee uit de voeten.